de gwoze aanpak in de toekomst, daar gaat het over en er moest een besluit genomen worden. In de commissie was al duidelijk eigenlijk dat het provinciale vaststel van het college van deputaire staten wordt volgen waard. Onder andere 200.000 gwozen die het eerlijks al zitten we een mooie winterrest afschaffen. Je zei eigenlijk aan het begin van jouw betoog van alle leuk en aardig deze discussie, maar eigenlijk is het geen discussie meer, want het loopt al verst. Ja, dat klopt. Kijk, in de afgelopen weken bleek dat er steeds minder draagvlak was voor dit akkoord. Ook de melkveehouders waren op een zeker ogenblik kritisch, de natuurorganisaties al. Dus wij vonden dat er eigenlijk gekeken moest worden of er een voorstel is met meer draagvlak. En we zagen daar ook wel mogelijkheden toe. Toen we op de commissie met dat voorstel kwamen, toen werd al heel snel duidelijk dat daar alleen dingen besproken mochten worden die de coalitiepartijen niet al in hun onderling overleg hadden vastgelegd. Ja, dan heeft het zeker geen zin om dat te doen. En het blijkt ook dat het politieke debat ook dichtgetimmerd was. Ja, dat is zeer teleurstellend. Ja. Die commissie wie verleden weken, toen waren toch Jim en toch GroenLinks nog vregen van nou, lid alle partijen nog een keer om tafel zitten. Misschien kan ze er in een ultieme poging nog uitkomen. En toen waren inderdaad zo van nou, dat mooi. Alleen nog dan maakt ze volg je wat er al op papier stiert. Dus eigenlijk wie er net echt iets te onderhandelen. Ja, het kwam eigenlijk toevallig naar voren, want wij noemden een aantal onderwerpen op die wat ons betreft bespreekbaar zouden moeten zijn. Onder andere de winterrust, om die toch in enige mate te handhaven. En toen werd er meteen al door de gedeputeerden gezegd van oh nee, over de winterrust kan niet gesproken worden. Ja, toen ging bij ons wel een lampje branden van klopt dit allemaal nog wel? Ja. Dichttimmering hebben sletten, je hoort ik net amendementen en moties in te chainen om deze reden. Ja, dat klopt. Het kwam even wat licht aan de horizon, omdat GroenLinks, de SP aangaf van nou misschien willen we wel iets doen met een amendement om boeren die hun wat ander gras willen zaaien, om dat te steunen. Maar toen wij een tekst maakten voor dat amendement, toen moest het al een motie worden. En toen moest het een motie worden met een onderzoek in de plaats van daadwerkelijk afspraken. Ja, toen bleek dus ook dat eigenlijk niet gewaardeerd werd. Nee. Zonder nog te technisch te worden. Je zijn wij hier niet mogelijkheden om het toch oors te doen als wat er nou voorluidt, het uitstel. Wat wie vind je het belangrijkste wat je hem oors dan woont? Ja, kijk, het voorstel wat er nu ligt, dat is wat doen we volgend jaar? Wat geven we aan schadevergoeding en het jaar daarop? En hoe komen we de boeren tegemoet? En het is eigenlijk alleen daarop gericht. Het reduceren van schade en van de schadevergoeding. Maar als je dat nou koppelt aan een langere termijn voorstel om echt die landbouw te veranderen, zodat die ganzen zich minder vol eten met raaigras en dus we minder schade hebben. Ja, als je dat aan elkaar koppelt, dan is er wel degelijk een mogelijkheid om ook de natuurorganisaties volgens mij erbij te houden. Ja, dan kom je ook dichter bij het uitstel wat Frieske Geheer, natuurmonumenten en vogelbescherming nou doggen. Ja, dan is het best acceptabel om een paar jaar echt stevig op die ganzen te jagen. Maar wel met het perspectief dat het uiteindelijk weer veel meer een goed evenwicht wordt. Ja. Een kar van de skeervergoeding, kwarte termijn, dat is van jou ook een kar van de reguliere boeren? Ja, zoals die er nu ligt is het een keuze voor de reguliere boeren. Want de biologische boeren die hebben al gezegd, voor ons is dit helemaal niet toereikend. Ons voer is vaak duurder. Er wordt helemaal geen rekening mee gehouden. Wij doen ons best om de schade te beperken. Maar de schade die we dan hebben, die is minder. Maar die is ook niet genoeg om het te compenseren. Dus de biologische boeren, die hebben absoluut een nadeel hiervan. Ja. Ja, nou, die zeggen van, er wordt voor de kwarte termijn eerst en net op lange termijn om die landbouw te verorien. Betekent het ook dat er in kwarten over een periode misschien al op een nij hoe dit onderwerp praten we heel, dat het weer oorsmat? Ja, er wordt over 3 jaar geëvalueerd. Maar over 2 jaar gaat de bonus-malus-regeling in. Dat betekent dat als die schade niet reduceert, dat boeren ook minder schadevergoeding krijgen. Ik denk eerlijk gezegd zelf dat dan op dat moment dit college opnieuw terugkomt naar de Staten. En toch weer met gewijzigde voorstellen komt. Want men wil gewoon de boeren echt wel te vriend houden. Ja. Van jou een teleurstellende uitkomst. Ja, voor mij is dat een teleurstellende uitkomst. Vooral omdat het op de lange termijn onvoldoende soelaas biedt. Ja.